Dat topsport ook nog op latere leeftijd bedreven kan worden, ziet u in deze aflevering van Gold Verijn. 3 sporters op leeftijd vertellen hoe zij hun sport beleven en wat ze ervoor over hebben. Harry Darding is 58 jaar en in zijn dagelijks leven is hij planner en werkvoorbereider. In de jaren 70 begon hij met hardlopen en hij doet dit nog steeds. Daarnaast traint hij op zaterdagmorgen bij Atletiek Maastricht een aantal hardloopgroepjes. Nou, voor mijn eigen weer een stukje uitdaging. Ja, we zijn niet meer de jongste natuurlijk en we proberen nog zo goed mogelijk mee te lopen. En ik hoop vandaag weer lekker vers over de finish te kunnen komen. Maar toch nog een leuke tijd natuurlijk, want als oud-wedstrijdsporter wil je toch altijd een leuke tijd neerzetten. En als ik kan 1 seconde meer, altijd meegenomen natuurlijk. Dus ik hoop lekker fris terug te komen bij de finish. Nou, de NC Bergloop loop ik zo af en toe. Ook als vrijwilliger zijn we vaak hier bezig. En soms was een beetje geblesseerd, dus ik ben eigenlijk meer dan 30 jaar loop ik wel eens af en toe mee in deze NC Bergloop. Dus ik denk totaal een keer 7, 8, tot ik hem toch wel minimaal gelopen heb, ja. Ik viel me een klein beetje zwaar, een paar punten zo, dus ik miste wel een stukje intervallen met trainingen hier en dan. Maar ik ben tevreden, heerlijk. Ik ben met hardlopen begonnen in de jaren 74, 75. Met wat vrienden wilden we ons toch wat meer gaan bewegen buiten een beetje voetbal wat we wel eens erbij deden. Ik vind het gewoon heerlijk om op die weg te lopen. In de vrije natuur met de mensen. Nou, ik heb een wat trotte periode gehad waarin het eigenlijk niet meer mogelijk was, of bijna niet meer mogelijk. Maar daar heb ik na verloop van tijd weer een beetje uit teruggevochten en zo ben ik hier weer terechtgekomen als, laat ik zo zeggen, een jonge god weer, op leeftijd uiteraard. Probeer de knieën en het futje gaat hoogst te krijgen. Mensen worden wat ouder, er gebeurt van alles, dus je hebt heel veel contact met mensen van hoe voel je je nu, wat gebeurt er allemaal en ook wat ik probeer zoals het is om mijn ervaringen een stukje over te brengen. Ook door te zeggen van probeer je te enthousiasmeren in dat lopen en probeer je levensstijl wat aan te passen en denk eens aan, ga niet iedere dag naar de frituur toe, ik doe het even bagatelliseren, maar probeer gewoon erop te letten, probeer je leven wat aan te passen. Ik denk dat iedere 50-plusser met hardlopen kan beginnen. Of hij moet zo'n beperking hebben lichamelijk dat het gewoon ontraden wordt. Maar ik denk dat iedereen dat kan. En als je dan naar deze club komt met die gedreven trainersgroep die wij hier hebben. En dan kun je met een leren hardlopen kun je beginnen. En dan begin je helemaal onderaan met je nieuwe hardloopschoentjes, met je nieuwe broekje. En dan leer je dat je het ene voetje voor het andere moet zetten. Alleen een beetje anders dan dat je gewend bent. Heel omhoog. En dan doorzakken, daarna de knie. Michael van Tol is fysiotherapeut en fitnesstrainer. Hij legt uit waar je rekening mee moet houden als je als 50-plusser topsport bedrijft. Als topsporter op latere leeftijd is het altijd belangrijk om een goede balans te zoeken tussen je trainingsuren, je levensstijl, met daarin natuurlijk je voeding en natuurlijk ook niet vergeten je sociale leven. Er gaan redelijk wat trainingsuren in zitten als je op topsportniveau wilt meedoen. Een voorbeeldje, we hebben hier een aantal triatleten rondlopen. Niet allemaal boven de 55, maar richting een wedstrijd zijn ze soms wel met 24 trainingsuren in een week bezig. En dat is een behoorlijke belasting op je sociale of op je gezinsleven. Wat is dat toch voor een leven? Zo, dat wordt de cardio voor vandaag. De wat? De cardio voor het hart.
10 keer de trap, op en af. Pas maar op dat hij rooi losleekt, joh. Zo. En nu de boekspieroefeningen. Ja, maar toen is het dan. Dan strijken we de mens binnen. Blijven bewegen, zegt een dokter. Ja, biljarten is ook bewegen. Dat is waar. Maar een beetje fitness, zo van die ook gewoon zien hier. Ach, dat heeft niet geholpen, die gaat toch haar niet nodig. Goddelijk. Zal maar niks zeggen. Ben Teunissen is 57 jaar en heeft als grafisch ontwerper een eigen bedrijf. In zijn vrije tijd speelt hij squash. De combinatie van squashen, werken en gezin gaat hem goed af. Ik heb kennis gemaakt met deze sport vroeger in IJsden. Hadden ze 1 baan. Toen ben ik gaan squashen, met mijn zuster geloof ik. En ik vond het echt een heerlijke sport om te doen, heel intensief. Er zit veel techniek bij. Dus ik ben blijven hangen in deze sport, omdat het blijft boeien. Als ik echt een uurtje, 1,5 uurtje gescorst heb, dan voel ik me echt gewoon de rest van de dag gewoon echt super lekker. Dus dan kan ik de wereld weer aan. Zo voel ik het. En ik heb nogal een vrij stressvol beroep, omdat ik een eigen zaak heb. En die geestelijke activiteit, daar moet ook een tegenhanger voor zijn. Dat is voor mij dat sporten. Het squash is echt een lichamelijke tegenhanger van wat er allemaal in je hoofd gebeurt vanuit mijn vak. Ik speel 3 keer per week. En vroeger was dat, ik speel squash al 38 jaar. Dus in het begin stond ik ook heel veel alleen op de baan. Gewoon echt trainen. Om een bepaalde, je hebt een hele goede techniek nodig. Ik heb geen dieet of zoiets. Ik heb wel dat ik regelmatig magnesium slik, omdat je spieren moet herstellen aan een intensieve squashuur. En veel water drinken na de hand, de afvalstoffen. Wat ik ook doe, is dat ik na het intensief sporten, na het douchen, even gewoon mijn benen en mijn armen die ik intensief gebruik heb, dat doe ik met koud water douchen, zodat die afvalstoffen afgevoerd worden. Deze sport voor mij op dit niveau is ik ervaar het niet als een belasting, want je wordt natuurlijk wel wat stijver. En als je 's ochtends opstaat, duurt het wel langer, is alles wat soepel is. Maar ik denk dat als deze sport niet beoefen, dat ik lang niet zo soepel zou zijn als dat ik nu ben en zo fit. De blessures die veelal optreden tijdens het beoefenen van topsport is toch wel de gewrichtsklachten. De peesontstekingen, peesoverbelastingen. En eventuele spierblessures. Denk aan verrekkingen of spierscheuren. Afhankelijk van de sport die je beoefent, of dat een hoge impact sport is. Contactsporten hebben vaak ook met dat soort belastingen te maken. Overbelasting komt vaak meer met een soort van cyclische sporten, als je continu in één vlak beweegt. Denk aan hardlopen. Nee, onder andere Ronald van der Loon. Dat soort krijg je vaak meer met overbelastingen te maken. In die zin moet je voornamelijk op leeftijd daar rekening mee houden dat je dus een goede opbouw hebt om je lichaam te laten wennen aan de belasting. Maar ook genoeg rust nemen om te herstellen. Naarmate de leeftijd vordert, komt er ook wat slijtage eventueel bij kijken. En bedenk dat topsport wel een hogere belasting op die gewrichten zet dan een normale vorm van bewegen. Oh, is het hij? Het is dat ik in de platte baan heb, anders waren we zeker met de fiets gekomen. Wacht eens maar. Allee, fiets eens door.
Hij krijgt de geen platen. Nog even en ik kan meedoen aan mijn tour. Zo, en hoe die? Nee, op en uit. Wat? Rek hem lieg. Oh. En dat 16 keer. 16 keer? Dat kan nooit gezond zien nu, hè? Geweldig de eerste de twijn. Ja, ja. Hoger. Nog hoger. Ja, zuster, nu dat je al een stuk beter. En nu nog een cardio. Wat, moet ik de trappen hier benauwen? Gek, op de sterk been. Allee. Ja. Ja. Goed zo. En nog maar gewoon. Dat begint al. Ja, en sneller. En, wie voelt dat nu? Nou, ik wist niet dat ik zoveel spieren had, ja. Tjus, dat bedoel ik nu. Peter Driessen is 60 jaar en werkt als financieel adviseur bij de provincie Limburg. 25 jaar geleden begon hij met sporten en met name de triathlon is niet meer weg te denken uit zijn leven. Onlangs nam hij nog voor de 3e keer deel aan de Ironman in Maastricht. Kom op, Pepe. 3 jaar geleden ben ik inderdaad een enorme uitdaging aangegaan. 2 jonge gasten van bij ons op het provinciehuis werken, die kwamen me vragen van, god, dit jaar wordt 2015 wordt voor de eerste keer de Ironman georganiseerd bij de provincie. Limburg in Maastricht dan. En we hadden gedacht om een estafette-team, een relay-team zoals dat noemen bij Ironman, te gaan organiseren. En we hadden gedacht dat jij daarin zou gaan fietsen. Nou, ik vond het natuurlijk bijzonder vereerd dat ze mij daarvoor gevraagd hadden, zeker omdat 2 jonge gasten zijn. En ja, ik heb die uitdaging aangegaan. Ja, het was de eerste keer dat die Ironman dus in Maastricht georganiseerd werd. 10 kilometer nog. Dus ik wist ook niet wat allemaal om me afkwam. En toen ik daar aan die start stond, met name met die relayer die wat het zwemgedeelte deed. Toen die start ging, ja, toen was ik helemaal verkocht. En ik denk, ja, dit is iets dat wil je straks ook helemaal gaan doen. Nou, dat werd er nog een beetje ingepeperd toen ik mijn fietstraject had afgehandeld. En een Belg die langs naast me kwam rijden, zo zet je, nu zijt jij klaar en ik moet nog een hele marathon gaan lopen. Ja, ik voelde me een beetje een watje en toen denk ik van ja. En dat is eigenlijk de inspiratie voor mij geweest om te zeggen van ja, ik ga dat proberen om dat ook helemaal te doen. Ja, het was inderdaad een hele uitdaging, dat ben ik helemaal met je eens. En er zijn ook een aantal mensen die hebben me voor gek verklaard van ja, dat kan helemaal niet en dan moet je zeker 2 jaar voor nemen. Zeker om het feit omdat ik eigenlijk van tevoren eigenlijk nooit gezwemd had en ook nooit aan hardlopen had gedaan. Maar ja, ik heb dat gedaan omdat ik vanuit mijn fietsen best wel een goede, ik heb lange afstanden gedaan, hele lange afstanden en daar heb ik het duurvermogen uitgehaald. En ik vond dat voldoende eigenlijk om die uitdaging durven aan te gaan. Trainen, nou wat doe ik? In principe het trainen, het fietsen is met name het grootste gedeelte is gewoon het woon-werkverkeer wat ik doe. En het hardlopen, ja, dat ben ik nu ook aan het combineren met woon-werkverkeer. Dus ik probeer 2 keer per week 1 keer heen te rennen en 1 keer terugrennen van Elselo naar Maastricht. Ongeveer 16 kilometer. Ja, en wat dat betreft hebben we hier binnen het provinciehuis geweldige faciliteiten om te douchen en et cetera, et cetera. Dus wat dat betreft is dat super. We vinden het heel belangrijk dat we vanuit de personeelsvoeding ook het sporten omarmen. En we zitten met name hardlopers zijn er heel veel, er zijn fietsers,
voetballers. En ja, in ieder geval en nu sinds kort eigenlijk ook de triatleten, want ja, voor 2015 sprak niemand over triathlon binnen de provincie. En als je ziet wat er nu allemaal aan het gebeuren is rond de triathlon. Ja, ik heb nu 14 mensen die hebben zich aangemeld, die wouden graag leren zwemmen. Dus ja, dat was er 2 jaar geleden helemaal niet het geval. Is het voor mensen die met pensioen gaan of 55-plussers verstandig om aan topsport te beginnen? Enerzijds ja, het geeft natuurlijk altijd een goede bezigheid om iets competitiefs te gaan doen. Maar wat we eerder ook aanhaalden, blijf altijd naar je lichaam luisteren. Het is belangrijk dat je iets doet wat aansluit bij je eigen belastbaarheid. Nee, wat we nou doen is... Dat is al lang geleden dat ik zich dat heb horen zeggen. Dat is heel lang geleden. Maar goed, ik ben weg. Wat nu weer? Ja, trainen? Je gaat straks zeker niet zo de straat op, hè? Wieso niet? Wat dacht ze van die van Maastricht's mooiste? Wat die zich allemaal aantoddelen? De meid zegt niet, dat zie je. Dus ik zeg tegen nu wel, daar hoef ik niet bij te zien. Ik heb mich dat wel gaan zo uitgestippeld. Volgend jaar kom ik met zo'n medaille terug. Die Maastricht's mooiste. Dat is wel al heel lang geleden. De conditie komt dan op die bergjes heel even tekort natuurlijk en dan moet je wat prijs geven, moet je heel even wat inboeten. Maar zodra ik bovenop kom, dan kan ik mijn tempo weer maken. Door te sporten stijgt je serotoninegehalte in je hersenen en dat voel je na de hand. Daarna voel je je kip lekker en dan kun je de hele dag weer aan. Dus dat is gewoon heerlijk om te doen. Ik voel me prima in mijn vel en ik hoop dat ik in ieder geval heel lang kan volhouden. Alle informatie over deze aflevering vindt u op www.goortverein.nl. U kunt daar ook alle afleveringen nog eens terugzien.